Marinierskazerne niet naar Vlissingen, melden NOS en RTL. Het is donderdag 23 januari. Dit is Zeeland Nu. Ministerie wil afblazenverhuizing niet bevestigen. Schietende agent handelde uit noodweer. En honderden ideeën voor uitkijktoren Terneuzen. Dag dames en heren. De Marinierskazerne komt zo goed als zeker niet naar Vlissingen. Dat melden Haagse bronnen aan NOS en RTL. Staatssecretaris Visser van Defensie zou afgelopen vrijdag de knoop al hebben willen doorhakken. Maar het besluit is op het laatste moment geblokkeerd, meldt de NOS. En politiek verslaggever Marcel de Kraan is hier. Ja, het is een kwestie van tijd, denk jij, voordat dat officiële bericht naar buiten komt? Ja, dat denk ik wel. Kijk, officieel is het bericht nog niet bevestigd door het ministerie van Defensie. Maar morgen is het ministerraad in Den Haag. Ja, het kan toch niet anders of dat daar na afloop iets wordt gezegd over hoe het nu verder moet met die marinierskazerne. Ja, we kunnen niet zeggen dat dit als donderslag bij heldere hemel komt, toch? Nee, die mariniers die willen niet naar Zeeland, dat is wel duidelijk. Al maanden gonst het van de geruchten waar die marinierskazerne dan wel zou moeten komen. Nieuw-Milligen is genoemd, bij Apeldoorn. Soesterberg hoor je ook wel. Nou, vorige week kwam Follow the Money met een tweet over de marinierskazerne. Gisteren kwam er een brief van het waterschap, de provincie en de gemeente Vlissingen over die marinierskazerne. Dus het hing altijd in de lucht. Wat er zou, dat het niet doorging. Dat het op losse schroeven stond, dankjewel. We kijken naar een kort overzicht van de afgelopen periode. In augustus 2012 besluit minister Hans Hille dat de mariniers gaan verhuizen van Doorn naar Vlissingen. De kazerne in Doorn is verouderd en Vlissingen biedt veel voordelen, is de redenering. Er is een haven en er zijn oefenterreinen en een munitiedepot in de buurt. Uitgerekend wordt dat met de keus voor Vlissingen per jaar 2,7 miljoen euro wordt bespaard. Er zal een nieuwe kazerne worden gebouwd, de Michiel Adriaanszoon de Ruiter-kazerne. Die moet 5 jaar later in 2017 in gebruik worden genomen. Maar het loopt anders. De mariniers willen namelijk helemaal niet verhuizen naar Vlissingen en die weerstand zorgt ervoor dat de bouwplannen keer op keer worden vertraagd. In Zeeland wordt intussen stug doorgegaan met de voorbereidingen. Land en huizen zijn onteigend, een camping is verplaatst, er is gesaneerd en de infrastructuur is aangelegd. Zeeland hoopt met de mariniers zo'n 2000 arbeidsplaatsen binnen te halen. Dat wordt gezien als compensatie voor de circa 1600 hoogwaardige banen die in het verleden door vertrek van overheidsdiensten verdwenen zijn uit de provincie. Bovendien leveren de mariniers jaarlijks 28 miljoen euro extra op aan bestedingen. Nu de verhuizing niet doorgaat, loopt Zeeland dat allemaal mis. Bij mij in de studio gedeputeerde Dick van der Velde. Welkom. Meneer van der Velde, ja, het is nog niet bevestigd door het ministerie van Defensie. NOS en RTL zijn wel stellig. Ja, Haagse bronnen worden vermeld. Ja. En voor de duidelijkheid, wij hebben 1 Haagse bron. En dat is de staatssecretaris van Defensie. En u heeft nog niks gehoord? En ik heb nog niks gehoord. Nee. Ervan uitgaande dat het klopt, zag u dat ook al een beetje aankomen, zoals wij net concludeerden? Ja, u gaat ervan uit dat het klopt. U denkt dat het niet klopt? Ik ga ervan uit dat een betrouwbare overheid zich houdt aan de afspraken. En de afspraak is, marinierskazerne van Doorn komt naar Vlissingen. Daar hebben we contracten voor getekend. Daar hebben we, zoals we in het filmpje gezien hebben, alles voor gedaan. Ja. En dus heb ik geen enkele reden om nu aan te nemen dat het misgaat. Behalve dan dat er wat hardnekkige geruchten zijn. Daar hebben we op geanticipeerd vorige week. Daar hebben we de brief over geschreven met in de hoop dat de bevestiging gewoon gaat komen dat de marinierskazerne naar Vlissingen komt, zodat alle zeeuwen weten dat het goed komt. Nou is het over het algemeen zo dat de bronnen bij NOS en RTL toch ook vaak wel gelijk hebben. U zegt, ik ga niet op de zaken vooruitlopen. U blijft volhouden dat die kazerne gewoon komt? Ik vind het netjes om te wachten op diegene met wie ik een afspraak heb gemaakt om te praten over hoe het de toekomst verder eruit ziet. En ik ga ervan uit dat die marinierskazerne gewoon komt, om de doodeenvoudige reden dat ik geen enkele andere berichten heb gekregen van officiële zin uit Den Haag dat het anders is. Ik snap heel goed dat u dat zegt en dat u dat ook als gedeputeerde zegt. Maar het klinkt mij een beetje als kop in het zand steken. Nee, ik vind dus dat niet is. Ik vind het gewoon netjes. Ja. Het is niet netjes. Ik verwacht ook van andere overheden, van wie dan ook met wie ik een afspraak heb, dat het niet via de band gecommuniceerd wordt. Rechtstreeks communiceren is mijn gewoonte. Zo ben ik opgevoed. En ik ga er ook vanuit dat Den Haag ze dezelfde opvoeding hebben gehad als ik. Netjes communiceren. Verwacht u morgen een telefoontje?
Nou, ik kan me haast niet voorstellen dat na alle media-aandacht die we inmiddels gehad hebben en onze vraag om deze week helderheid te geven, dat het morgen stil blijft. Ik kan me haast niet voorstellen. Nee, dus u verwacht wel een telefoontje, of het dan goed of slecht nieuws is? Ik verwacht een telefoontje en ik verwacht eigenlijk met de bevestiging, joh, maak je niet druk, we komen gewoon naar Vlissingen. Ja, u schrikt hier niet van deze berichten? We hebben natuurlijk de afgelopen periode wel meer berichten gehad. Ik schrik ook niet zo vreselijk. Hardnekkige geruchten zijn het. Dat zou best kunnen. Ik schrik ook niet zo vreselijk gauw. En er is geen enkele aanleiding, behalve wat geruchten, maar er is geen enkel bericht gekomen uit Den Haag die mij anders doen geloven dan dit. Dus ik ga ervan uit dat we morgen bericht krijgen van de staatssecretaris. We komen naar Vlissingen. De wethouder van Vlissingen, Albert Vader, is boos. Die denkt ook nog wel dat het officiële bericht moet komen en misschien ook nog wel goed afloopt. Maar die zegt wel, we worden als provincie gewoon geschoffeerd. Die vindt het niet netjes hoe dat op dit moment allemaal loopt. Hoe denkt u daarover? Ik ben van mening dat we nu echt deze week helderheid moeten krijgen. Ja, dat is ook de reden waarom we die brief zo geschreven hebben. En ik denk dat het goed is dat we morgen even afwachten wat of het bericht gaat zijn. Als het langer gaat duren, dan denk ik ja, Den Haag. Het is wel raar als je met alle media die er nu over is geweest niet een keer reageert. Dus ik ga ervan uit dat ik morgen gewoon een telefoontje krijg. Dan praten wij morgen met u verder. Fijn. Dank u wel dat u er was. Er zijn meer dan 300 ideeën binnengekomen voor een uitkijktoren in Terneuzen aan de rand van de stad. Inwoners mochten meedenken en dat hebben ze geweten in Terneuzen. Op basis van al deze ideeën kunnen architecten en ontwerpers nu aan de slag. Daarvan worden 5 ontwerpen genomineerd en dan mogen de inwoners weer stemmen. De toren wordt sowieso tussen de 20 en 25 meter hoog. De gemeente wil dat het een icoon wordt van Terneuzen. 2 agenten die in augustus vorig jaar een man in Kortgene neerschoten bij een aanhouding, hebben uit noodweer gehandeld. Dat is de uitkomst van een onderzoek van de Rijksrecherche. De politie kwam in actie na een melding van een huiselijke ruzie. De 53-jarige verdachte stond bekend als vuurwapengevaarlijk. Toen hij met een kapotte wijnfles dreigend op de agenten af kwam lopen, niet reagerend op waarschuwingsschoten, werd hij in zijn been geschoten. En dat was geoorloofd, oordeelt het OM. Op het grasveld bij het Bastion in Veren zijn 10 bloemperken aangelegd. Het moet een vlinderidylle worden, waar vlinders zich straks helemaal thuis moeten gaan voelen. Momenteel zijn er te weinig vlinders in Veren. Ja, het kan beter, zonder meer. En daar willen we dus ons best voor doen. De perken worden ingezaaid met wilde bloemen. Is meerjarig zaad, meerjarige planten, die zaaien zichzelf in principe uit. Dus voor de gemeente is de winst dat ze minder onderhoud hieraan hebben. Er wordt wel 2 keer per jaar gemaaid, dat er ook paden blijven bestaan. En iedereen mag hier rondlopen en een beetje plukken met maten. In het voorjaar komen de bloemen tevoorschijn. En als het goed is, dus ook die vlinders. Marie Verbraken-Blommaert, bijna 99 jaar oud, kreeg een paar weken geleden een Zeeuws compliment, omdat ze iets bijzonders doet voor Zeeland. Ze geeft gastlessen op scholen om kinderen te vertellen over de Tweede Wereldoorlog. Verbraken-Blommaert werkte vanuit haar woonplaats Lamswaarde voor het verzet, tot ze werd verraden en opgepakt. Ik ga nog op scholen vertellen over de oorlog en dan hangen ze aan mijn lippen. De vragen die je krijgt. Hebt u Hitler gezien? Kent u Anne Frank? Ze hebben geen idee wat de oorlog is. Deutsche Divisionen met Nachschub aan Waffen en Materiaal rücken zur Unterstützung der finnischen En dan zeggen ze, mevrouw, maar hoe kwam u dan in het verzet terecht? Dan zeg ik ging helemaal niet in het verzet. Je rolt erin. Wij hadden een bakkerij en een kruidenierszaak. En een vertegenwoordiger uit Goes zat in het verzet en wist hoe wij over de situatie dachten. En die vroeg op een dag aan mijn moeder of ze een adres wist, ergens waar hij een onderduiker kwijt kon. Later moesten die mensen bijvoorbeeld ook voedselbonnen hebben om eten te krijgen. Dat en het deed bleef u ook niet bij één. Ik ging op de fiets met de pont over naar Goes, bonnen ophalen. En dat gebeurde vaak. Ik denk dat
dat mensen daar toch wat achter zochten. En op de duur ben ik dan toch verraden. Ik zou het zo weer doen, maar ik zou niet meer zo naïef zijn. U bent bijna 99. Ja, U woont nog zelfstandig. ja, Ik zie u ook nog regelmatig lachen. ja, gelukkig wel. U heeft het allemaal overleefd. Ja, Speelt die oorlog nog echt een rol in uw leven op een negatieve manier? nee. Ik kan dat heel rustig allemaal vertellen. En dat komt eigenlijk doordat ik het een boekje over heb geschreven. Want toen ik dat boekje geschreven heb, heb ik, nou ja, wel emmers tranen gehuild. Dat is de verwerking geweest. Ja, dat is de verwerking geweest. Maar u zult niet stoppen om de verhalen te vertellen? Nee, en ik blijf erop hameren dat haat niets oplost. Ja, voor het uitgebreide interview met mevrouw Verbraken-Blommaert verwijs ik u naar onze website omroepzeeland.nl. Een gevarieerde werkvloer qua man, vrouw, maar ook qua etnische achtergrond bijvoorbeeld of seksuele voorkeur. Het is niet voor elk bedrijf even makkelijk om dat voor elkaar te krijgen. 6 bedrijven in Zeeland hebben tot nu toe het zogenaamde Charter Diversiteit ondertekend. En daarmee geven ze aan een stapje harder te zetten om meer diversiteit op de werkvloer te krijgen. De samenstelling van de maatschappij verandert. En daarmee zou ook de samenstelling van de mensen op de werkvloer mee moeten veranderen. Dat is in het kort het idee achter de campagne Diversiteit in Bedrijf. Om te laten zien dat ze er echt werk van willen maken, ondertekenen de bedrijven de laatste jaren het zogenaamde Charter Diversiteit. In Zeeland hebben 6 bedrijven Charter Diversiteit getekend en dat betekent 6 van in totaal 205 bedrijven. De 6 Zeeuwse bedrijven verschillen soms in details als het gaat om diversiteit. En ook de resultaten van hun ambities variëren. Ik wil dolgraag bakker worden. En het liefst bij Zeelandia. Ik ben begonnen met een protocol-stage. En dat is uitgelopen na een stage. Iedereen vindt het fijn om mensen verder te helpen. En Ronald vindt het ook heel fijn om de mensen die hem begeleiden weer te helpen. Wij geloven er heel sterk in, om verschillende redenen. Een van de redenen is sowieso dat er zoveel materiaal is om te laten zien dat bedrijven die diversity en inclusion goed hebben, dat die beter presteren. Douterneuzen heeft al een gevarieerde etnische samenstelling, maar streeft daarnaast naar de inclusiviteit van onder andere mensen met een andere seksuele geaardheid. En heeft daarvoor netwerken opgezet en ambassadeurs aangesteld. Omdat ik mij ontzettend kan ergeren aan onrecht. Ik heb een hekel aan onrecht. Zolang ik me kan herinneren ben ik al lid van Amnesty International. Het opkomt voor de rechten van de mens. Het is gewoon een bazaal recht van de mens om te durven zijn wie je bent. En omdat onze maatschappij verandert, zien we andere bevolkingsgroepen. We zien andere geloven. En we moeten het toch met z'n allen klaren. Dus ik denk dat het nodig is. Het maakt absoluut een verschil. Mensen voelen zich gehoord, mensen voelen zich gezien. Je mag zijn wie je bent. Er zijn heel veel verschillende culturen binnen Douw. Maar waar het op neerkomt is dat we allemaal mensen zijn. Maar er zijn ook bedrijven die tegen problemen aanlopen. Zeeland Refinery wil onder andere meer vrouwen op technische plekken. Maar heeft moeite om die te vinden, omdat er nog te weinig vrouwen techniek studeren. Omroep Zeeland nam zich in 2017 voor om 2 mensen aan te nemen met een migratieachtergrond. Maar is daar nog niet in geslaagd, omdat ze die doelgroep niet weten te vinden. Diversiteit in Bedrijf vindt het belangrijk dat de media een voorbeeldrol vervullen als het gaat om diversiteit. Want ze bepalen ook het maatschappelijke beeld. Dus daar zou je eigenlijk als eerste verschil willen zien, zodat ze heel Nederland vertegenwoordigen. En iedereen zich herkent in een bepaalde omroep. De Zeeuwse vertegenwoordiging van Diversiteit in Bedrijf spoort bedrijven aan om niet af te wachten, maar verder te kijken dan de gebaande paden. Andere vindplekken, als je echt specifiek op zoek bent naar mensen met een culturele achtergrond, bijvoorbeeld moskeeën of andere belangengroeperingen die lokaal actief zijn, ga daar eens een keer contact mee opnemen. Want ook daar zitten vast mensen die op zoek zijn naar een hartstikke leuke baan. Het Zeeuwse Diversiteit Loont wil dat nog minstens 4 bedrijven het charter gaan tekenen en dat ook de Zeeuwse gemeentes en provincie dat gaan doen. De dag begon weer grijs, maar uiteindelijk kwam ook de zon weer een poosje tevoorschijn. En het werd 6 à 7 graden. Morgen begint weer met kans op mist. Maar er zijn ook zonnige perioden, vaker dan vandaag zelfs.
Zometeen binnenste buiten. Dat gaat vandaag over een cottagetuin in Oostkapelle. Thea, dat is een tuinvrouw. En ik ben meer de klusjesman, het grove werk. Ja. Wel heel handig, hè? Ja, na binnenste buiten, Jules met het uitgebreide weerbericht voor de provincie. Ik wens u alvast een hele fijne avond.